U kijkt naar het weersjournaal van Weerplaza. De afgelopen dagen hadden we prachtig lenteweer met hoge temperaturen en we kunnen daar nog precies één dag van genieten. Want ook morgen ziet er nog fraai uit, maar daarna gaat het roer geleidelijk aan om. Vandaag hadden we in ieder geval volop zonneschijn. Bewolking in onze omgeving niet of nauwelijks. We moeten heel ver weg gaan kijken. Eigenlijk helemaal achter Groot-Brittannië. Daar vinden we wel bewolking. Vooralsnog komt die niet dichterbij. En dat betekent voor vannacht dat het heel rustig weer is. Vanavond hebben we opklaringen. Temperatuur daalt naar een graad of acht. In de nacht zakt het kwik verder en komt dan dicht bij het vriespunt terecht. Misschien op een enkele plek net daaronder. Er kan wat nevel ontstaan, mogelijk ook een enkele mistbank, maar dat is morgenochtend snel voorbij. Dan schijnt de zon weer volop, met in het westen van het land wel een klein beetje meer bewolking, maar veel verder dan de kuststrook komen die wolken niet. Temperatuur loopt op naar 14 graden in het noordwesten tot 17 maar liefst in het binnenland. Het is wel zo dat het op de wadden opnieuw wat minder zacht is. En dat komt omdat er nog altijd heel koud zeewater voorhanden is. En als de wind daar overheen komt aanwaaien, dan loopt de temperatuur minder makkelijk op. Wind staat er overigens niet veel, die is hooguit zwak tot matig uit een oostelijke richting. En dan gaat het weer langzaam veranderen. Vrijdag hebben we al te maken met meer bewolking en iets lagere temperaturen. Zaterdag een stevige noordwestenwind. Een klein beetje regen, ook een beetje zon en een temperatuur van slechts 10 graden. En zondag krabbelt het kwik maar heel moeizaam iets op. Ook dan kan er nog een klein beetje neerslag vallen, maar is er gelukkig ook wel wat zon. De neerslagkansen zijn de dagen daarna even wat minder groot, maar midden volgende week nemen ze weer toe. Mogelijk gaat dat gepaard met maartse buien. En dat betekent dat er ook hagel en misschien wat natte sneeuw kan. Ik ben Marco Verhoef van Weerplaza.nl